We zijn hier nu samen gezellig om één uurtje door te brengen en om Jo op de rooster te leggen over zijn visie over de toekomst. Want daar gaat dit hier over. Het concept van dit platform, waarom ben ik daarmee gestart? Het heeft vooral te maken over onszelf en onze business future-proof te maken. Zeker de coronatijd, maar daarvoor al voelde ik dat we niet meer echt konden gaan ondernemen zoals we dat allang bezig zijn. Ik heb heel erg sterk het gevoel dat we in een shift zitten van tijdperk. En corona heeft dat natuurlijk nog extra duidelijk gemaakt. Maar ik voel dat er echt wel een andere manier van leiding geven nodig is, een andere manier van ondernemen nodig is, als wij onszelf en onze future van onszelf, van onze business, van onze planeet, willen veiligstellen. En ik had dat gevoel wel, maar ik zeg van ja, who am I? Ik heb hier wel een aantal ideeën van wat kunnen we doen, wat kan anders. Maar ik wilde daar een aantal gastsprekers voor uitnodigen om hun gedacht op de toekomst is te laten meegeven, te verspreiden. En vandaar dat ik dit concept hier ben begonnen. Your future is now. Als jij wilt klaar zijn voor de toekomst, dan moet je eigenlijk nu beginnen. Zowel als je ondernemer bent, of als je medewerker bent, of als je zelfs niet werkt. Het is nu dat we moeten beginnen om te bouwen aan onze toekomst. Want hoe dat we het nu gedaan hebben tot nu toe, zo kan het niet langer. Ik ben wel eens benieuwd of dat er mensen in de zaal zijn. Wie is er ondernemer en zijn er ook niet-ondernemers bij? Laat het zeker weten. Dus dat is de idee van Your Future is Now. Nu voor de mensen die mij niet kennen, ik ben dus Greet Bunnens. En ik ben dus al jarenlang actief in het vak van personal branding. Ik help ondernemers om te groeien als persoon en met hun business. Ik ben de drijvende kracht geweest, onder andere achter HR Builders, achter HR Vibe, You Brand Builder en laatst Business Boost Event. En wat ik gezien heb, is dat ik vroeger wel heel veel leuke dingen heb verkondigd, maar dat er toch ook hier anders kan gedacht worden naar hoe dat we ondernemers kunnen begeleiden in hun groei. En ik geloof ook dat als jij een authentiek bedrijf wil neerzetten, een authentieke personal brand wil neerzetten, dan verdiende jij ook wel authentieke persoonlijke aandacht. En vandaar dat ik mijn eigen ook wel is your personal branding, business, marketing, coach, noem het wat dat je het wilt. Maar alleszins, ik wil die individuele aandacht geven aan die mensen die daar nood aan hebben. En ik moet wel erbij zeggen, ik werk alleen maar met The Best. En The Best, dat is een acroniem, B-E-S-T. Dus dat zijn die mensen die echt zeggen van, kijk, ik wil gaan ondernemen, ik wil mijn brand neerzetten, mijn business neerzetten, maar wel op een manier die future-proof is. Op een manier die duurzaam is, soulful is, authentiek is, noem het hoe dat je wilt. En dat vind ik wel belangrijk. Dus als jij daarbij hoort en je zegt, ik kan daar wel wat ik kan daar wel wat hulp bij gebruiken, dan mag jij mij altijd contacteren. En je vindt al mijn gegevens op greetbunnens.be. Alright, ben ik hier nog altijd goed onduidelijk? Want ik zie hier een your connection is very unstable. Ik hoop dat je mij hoort. En ik zie dat er ondertussen heel veel coaches, ondernemers, zelfs een muzikus aanwezig is. Hoe fantastisch is dat? Een ondernemende ondernemer, kan het nog beter? Anyway, voilà, een ondernemende werknemer. Voilà, kijk ze. Dus dat is ook geweldig. Daar houden wij van, uiteraard. Right, goed. Ik denk dat ik genoeg gebabbeld heb over mij. Het gaat hier niet vandaag over mij. Ook een groot verschil met de typische webinars. Hier wordt geen sales gedaan. Dus je mag gerust zijn. Op het einde ga ik je niks proberen te verkopen. Jo ook niet. Het is gewoon een interessante conversation en jij kunt eraan deelnemen. Dus genoeg gebabbeld over mij. Het gaat over u. Neem zeker deel. Uw vragen die je hebt, stel ze alsjeblieft in de chat. En over wie gaat het hier ook? Uiteraard over de one and only. Hier is zij. De Jo, onze Jo Volkaert, is ook aanwezig en is mijn gast, mijn 11e gast. Dat is een mooi getal, hè, Jo. Dat is, dat heeft iets te maken met numerologie, maar laat mij in het midden, ik weet het niet. Ja, misschien zijn er hier mensen in de zaal die weten wat het getal 11 wil betekenen. Ik heb het gevoel dat dat alleszins een magisch getal is. Dus Jo, lucky you dat jij hier aanwezig bent. Nu, voor de mensen die Jo niet kennen, ik ga hem dadelijk aan het woord laten. Jo en ik, we kennen elkaar nog niet zo vreselijk lang. Ik denk een jaartje misschien.
We hebben elkaar leren kennen via via, hè, zo gaat dat, hè, via onze netwerk, en daar gaat het vandaag ook over gaan. En we hadden wel onmiddellijk een klik, want we zijn een beetje buitenbeentjes, wij houden van humor, oké, dat is nu niet zo raar misschien, maar wij zijn ook alle twee heel erg geïnteresseerd in de toekomst, op die duurzaamheid, en we zijn heel hard geïnteresseerd in hoe kunnen we onze business duurzaam en authentiek gaan neerzetten, en hoe kunnen we daarbij gebruik maken van ons netwerk. Want we geloven alle twee zeer sterk in netwerken. En kijk, dat netwerk heeft ons ook bij elkaar gebracht. En ja, we hebben regelmatig van die Zoom-gesprekken gehad, zeker in de coronatijd. En dat klikte en ik heb gezegd, heb jij geen goesting om eens gast te zijn? Want ik denk dat je heel veel interessante dingen kunt vertellen. En dus bij deze. Maar vertel eens eerst, wie bent u? Wat doet u? Wat drijft u? Ja... Ik ben dus zaakvoerder voor... Ik ben netwerker. Voornamelijk spirituele verbinder, noem ik mij. Want ja, netwerker is iets anders dan... als je dan kijkt bij netwerker, en je zet dat dan op je... Wat ik dan vroeger had, als ik netwerker erop zette op mijn LinkedIn, dan kreeg ik allemaal onhure voorstellen van lucratieve businessen. En dan zag ik er zo niet echt meer zitten. Daarmee, dat is ook niet de insteek die ik wil doorgeven aan de mensen. Spiritueel verbinder. Daar komt het eigenlijk op neer. En dat is eigenlijk mensen met mensen in gesprek gaan. Gewoon in gesprek gaan. Zien wat ervan komt. En elkaar vooruit helpen. En als ik die persoon kan vooruit helpen, ben ik echt tevreden. Maar voornamelijk van het spirituele insteek. En dat gaat dan voornamelijk over van wat kan ik betekenen voor die persoon? En hoe staat die persoon in het leven? En... praten vanuit intuïtie en leven vanuit de hart-buikconnectie. Alright, super, super interessant is dat. Hè? Voor alle mensen die schrik hebben van de spiritualiteit, hè? Loop niet weg. Maar ondertussen heb ik gezien dat Brigitte er al een hele uitleg gegeven heeft over het meestergetal 11. Hè? Hoe fantastisch is dat, dat wij hier, dat jij de 11e bent, een meestergetal. Ik denk dat dat ons geluk gaat brengen. Als het niet geluk is, alleszins verbonden met de spiritualiteit. Geestelijk inzicht, openbaring, creativiteit en intuïtie. Dus het geeft een groot scheppend potentieel. Yo, de druk wordt hoog. Goh. Ik laat het van het universum, de kracht van het universum, ik ben maar een kanaal, hè. Dus ik laat het door mij heen gaan. Voilà, zo mag dat, zo mag dat. Alright, goed, zeg, spiritueel verbinder, hoor ik u zeggen. Dat vind ik bijzonder interessant. Verbinder. Ik ben eigenlijk al mijn hele leven ook mensen aan het verbinden. Vroeger noemde ik mij altijd... ik ben eigenlijk een beetje een koppelsneller, zoals ze dat noemen in het Nederlands. Maar goed, ik heb altijd mensen verbonden in mijn HR-carrière eerst. Dan daarna, als ik mijn eerste bedrijf ben begonnen, toen ik interim managers met elkaar moest verbinden en ook interim managers met bedrijven moest verbinden. En dan zeker met mijn volgende bedrijven was het altijd mensen verbinden. En het spirituele kantje, dat moet ik zeggen, dat was voor mij altijd een heel erg ver van mijn bedshow. Maar de laatste tijd voel ik ook aan dat dat aan belang gaat winnen. En vertel eens, dat stukje spiritualiteit... Wat betekent dat nu voor u, Jo? Want je zegt wel, het verbinden en luisteren naar de mensen. Maar in welke mate is dat dan spiritueel voor u? Omdat ik werk vanuit mijn intuïtie. Ik doe alles vanuit intuïtie. En ik mijn intuïtie en mijn buikgevoel staat boven geld verdienen. Uiteraard moet er geld op plan komen, maar ik laat de magneet op. En de magneet... die zorgt ervoor dat de zaken, dat de pakjes bij mij binnen worden gezet. In plaats van dat ze juist aan mijn deur komen en dat ik de deur nog zou moeten open doen. Dus daar gaat het hem over. De magneet, de law of attraction, die laten toepassen zodanig dat dat in uw voordeel werkt. En dat doet je, hoe doe ik dat? Ik heb daar een bepaalde, doorheen de jaren, want ja, ik was niet... Ik ben nu wel spiritueel verbinden, maar daar kom ik niet van. Voor de mensen die dat gelezen hebben, ja, ik heb een Hanse andere achtergrond. Yes, het schijnt. Dus dat brengt mij eigenlijk naadloos. Allee, ik onderbreek u hier zomaar, maar goed. Wow. Ik heb gehoord,
dat jij in de tuinbouw actief bent geweest. Iemand zei dat hier ook in de chat trouwens. Maar dan nog wel aan het hof bij de koning en de koningin. En ja, en zoveel jaren, een jaar of 10 zeker. Dus dan ben ik natuurlijk benieuwd, hè, voordat we de spiritualiteit induiken en de bedrijfswereld induiken. Kun jij ons zo geen juicy stuff vertellen over de koninklijke familie, jij die daar zo 10 jaar lang gewerkt hebt? Ik ga je geen juicy stuff verkopen. Juicy stuff. Oh, nee. Want als ik dat moet doen, hè, als ik dat doe, dan moet ik u spijtig genoeg vermoorden, maar dat wil ik niet. Dus dat gaan we dus niet doen. Maar wat ik wel kan zeggen, is dat het de grootste binnentuin is van België. 400 hectare groot. Met heel wat bomen, pracht en praal, oude gebouwen in. Heel aangenaam. Met kilometers muur uit baksteen. Dus effectief wel heftig. En met nepgrotten. Dus Leopold heeft dat daar, Leopold 2 en Leopold 3 hebben dat daar gebouwd. En overal zijn er nepgrotten gemaakt, zoals Lourdes. Hè? Dus ook wel die betonneptoestanden. Heel leuk. En oude, eigenlijk Hans dat domein is zodanig destijds gebouwd dat er vooraan op het, als je de ambassade hoort, hè, als de koning zijn toespraak doet, dan zie je de inrijlaan met de kasseien en zo, hè, met het groot gebouw. Daar stonden links en rechts stonden twee grote watertorens, die eigenlijk alle vijvers in het Hanse domein van die biet voorzag. Dus alles stond in elkaar geconnecteerd, maar door de tijd, door de jaren heen, is dat eigenlijk allemaal verdwenen. Ja, de tand destijds. En ja, voilà. Vooruitgang, vernieuwd wat er gisteren niet stond. Voilà. Alright, allee, bon, ik had nu gehoopt om een paar goede roddels mee te krijgen, maar bon, het heeft niet mogen zijn. Hè? Wie weet op tijd. Ik mag niet, sorry. Maar ja, je mag niet vloeken ook niet. Hè? Anyway, de volgende vraag is dan natuurlijk, ja, van tuinman, hè, van de koning, naar spiritueel verbinder. What's the link? Hoe zijn we daartoe gekomen? Wel, ik heb 10 jaar gewerkt op Paleis en ik ben daar moeten vertrekken omdat ik een werkaccident heb gehad met een kettingzaag. Oeps. En dat heeft zijn impact gehad op mijn lichaam, wou niet meer mee. En ik heb mij moeten omscholen en op dat moment zat ik in een burn-out, hè, de gevolgen van. En in één keer had ik te veel tijd en had ik, ja, ik ben hoogsensitief en introvert. En ik zat al in network marketing en ik moest naar buiten, maar ik durfde niet naar buiten toe te gaan. En ik had iets van, ja, mijn communicatieskills zijn nul. Persoonlijke ontwikkeling, wat is dat? En ben mij gaan verder ontwikkelen en doordat ik te veel tijd had, ben ik eigenlijk die tijd nuttig gaan gebruiken om te gaan netwerken en mijn skills te gaan uitbouwen. En van daaruit heb ik mijn weg gevonden daarin. Alright, goed. Want inderdaad, netwerken, dat is een van de kernwoorden voor u. Hè? Dus we hebben dat straks al gezegd, en verbinderen, netwerker, weet ik veel wat zo van. Maar jij haalt daar wel iets interessants aan. En ik ben eens benieuwd aan de mensen die hier aanwezig zijn. Zijn er hier introverten in de zaal? Zijn er HSP's in de zaal? Het een heeft het niet hetzelfde als het ander uiteraard. Dus je mocht dat laten weten. Of zijn jij een uber-extravert? Dat mocht je ook laten weten. Maar dus als introvert, en ik ben eigenlijk van nature uit ook introvert, hè, mensen moeten er altijd mee lachen als ik dat zeg, want dan zeggen ze no way. Maar goed, ik ben inderdaad eerder introvert ingesteld. Men zegt dan wel eens van, ja, introverten en netwerken, ja, dat gaat niet samen. En ik hoor dan soms ook mensen zeggen, ja, maar ja, netwerken, dat is niks voor mij, want ik ben een introvert. Wat is uw mening daarover? Yo! Het is niet omdat je introvert bent dat je dat moet in de baan laten staan. Ik maak gewoon van de zwaktes die de maatschappij als zwaktes omschrijven, uw sterktes. En dan heb je een heel andere beeld daarop, waardoor dat je veel meer kunt bereiken. Want waarom zou je je wegsteken achter introversie of hoogsensitiviteit, als je die twee zaken als een gave kunt gebruiken om naar je doel toe te gaan?
Absoluut. En by the way, ik had er altijd ruzie over, bij wijze van spreken, met mijn collega, mijn vroegere businesspartner. Mijn vroegere businesspartner is de uber-extravert. Je hebt niemand die... je kunt ze 10 op 10 scoren. Op van die persoonlijkheidstesten, zij scoort 11. Op vlak van extraverten. En zij is zeer goed in sales. En zij beweerde altijd, ja, sales, dat is voor extraverten. Terwijl ik zei, de beste sales zijn introverten. Waarom? Omdat de introverten en de HSP, want het zijn andere labeltjes, zoals Brigitte zegt, we gaan niet te veel labeltjes gebruiken. Er is ook trouwens heel veel grijze zone. Maar ik ben ervan overtuigd dat introverten eigenlijk de betere sales zijn, toch in salesgesprekken, omdat zij vaak beter kunnen luisteren dan de extraverten, die vaak, zonder weer te zwart-wit te willen denken, eerder ja, het babbelende type zijn. En dat is ook een misverstand dat er heerst. Want dat is, ja, als extravert veel babbelen, dat is veel gemakkelijker, want dan ga je naar een networking-event en je kunt er maar gewoon veel babbelen en dat is gemakkelijker. Terwijl ik denk, als het echt gaat over relaties bouwen, en daar gaat netwerken over, ja, dan hebben mensen die eerder een introverte karakter hebben, minstens evenveel kansen om daar goed in te scoren dan de extraverten. Wat denk jij daarvan? Yo. Volledig mee eens. Ik hou ook niet van labeltjes, maar sommige dingen moet je nu eenmaal benoemen om ergens te kunnen starten met een gesprek. En vanuit de manier hoe dat, ik heb mijn eigen manier gevonden om daarmee om te gaan. Ik ga me ook niet volledig introvert noemen. Ik noem me eerder ambivert. Dat is tussen intro en extravert. Dat is net op de lijn. Maar ergens moet je dat ergens kunnen benoemen. Ik hou niet van labels, maar zwart. Maar ik voel wel de gaves die ik meedraag en die door te doen en veel te doen, is het inslepen in mijn bedrijfs-DNA en in wie ik ben als persoon, waardoor ik mij naar buiten kan begeven en op een bepaalde manier werken. Want toen ik vroeger naar een event ging, een netwerkevent, dan was ik uitgeput als ik daarvan wegging. En voelde dat 2 dagen lang dat ik geen energie had. En ik heb voor mijn eigen een manier gevonden om door de coaching te krijgen en zo meer. Waarbij ik vanuit mijn havens als, laten we zeggen, introvert en hoogsensitief, vanuit die havens te leren om energie te tanken bij mensen. Dat energetische technieken aangeleerd, waardoor als ik op een netwerkevent vertrek, meer energie heb dan dat ik toegekomen ben. Waardoor dat ook de contacten die ik tegenkwam, en de contacten waar ik een gesprek mee had, al waren dat er 2 of 3 op een ganse avond, hè, of op een netwerkevent, te koer, dan nog waren die contacten van zo'n hoog niveau veel beter dan dat ik het niet zou doen, dan dat ik daarvoor ging netwerken. En dat is de kracht wat ik voel. En dus dat is echt wat je bedoelt ook met een stuk van dat in verbinding gaan en energy levels gelijk zetten. En ik hoor u daar juist ook zeggen van, ah ja, zelf al was het maar 2 of 3 contacten op een hele avond, niks mis mee. Hè. Dat is ook zo een van die mythes die leven. Hè. Dus je moet op een netwerkevent zoveel mogelijk mensen ontmoeten. Wie heeft dat ooit al eens gekregen als nuttige tip bij een networking, training of weet ik veel wat, hè? Het is helemaal de bedoeling niet, hè? Dus het is net de bedoeling om inderdaad een aantal mensen te ontmoeten. En ik heb ook liever 3, 4 hele goede contacten dan 25 mensen die je zo in de losse flodder hebt gezien. Toch? Ja. Ja. Wel, mijn criteria om mijn netwerk te bouwen, ik heb 2 weken geleden mijn 3000ste LinkedIn-contact toegevoegd. En vanaf dan merk ik dat het effectief wel als een sneltrein gaat. Mijn criteria is voornamelijk, als ik wie laat ik dan tenminste toe, of waar heb ik een gesprek mee, dat zijn de mensen die, waar dat ik meer dan 5 minuten een deftig gesprek mee gevoerd heb. Daar weet ik van, en ik heb nogal een fotografisch geheugen, weet ik perfect van, nu of vandaag de dag, wanneer ik die mensen nog gezien heb, wanneer ik ze gesproken heb, wat er gezegd is geweest en zo meer. Ook al begin ik te merken dat we een groot netwerk hebben, ook wel zijn nadelen heeft,
Ik vergeet regelmatig wat zaken, maar in grote lijnen weet ik wel wat er gebeurd is. En dat is wel belangrijk, want het gaat dan over kwaliteitvolle contacten. Een los contact is fijn, en grote namen zijn ook fijn, maar dat is niet de essentie. De essentie gaat over de mens. Wie is de mens achter de ondernemer? En dat is de grote leidraad. Dat is iets wat heel weinig mensen doorhebben, dat zo belangrijk is. Maak contact met die mens, want iedereen heeft een bijdrage te leveren. So true, hè? Dus niks is erger trouwens als op een... Ik weet niet of dat mensen dat ook al meegemaakt hebben. Jij misschien, jonge mensen in de, hier aanwezig. Niks is eigenlijk erger dan iemand dat je ergens staat op zo'n networking event en men vraagt je aan, wat doet jij? En je begint uitleg te geven. En dan zie je dat die over je schouder aan het kijken zijn naar iemand anders. Zo. Ze totaal niet aan het luisteren zijn enzovoort. Oké. Dan kan ik zeggen natuurlijk, oei, ik ben totaal niet interessant. Hè. Greet, je moet je pitch eens een keer gaan veranderen. Maar dan gaat het dan wel over, die andere persoon doet dus inderdaad weinig moeite om authentiek te gaan connecteren met u. Om even in de moment te zijn en echt te gaan luisteren naar uw verhaal. Niks is ergerlijker dan dat, vind ik, toch? Ja, net als dat er een netwerk, als je gaat gaan netwerken, te koer, is de essentie om connectie te maken, die je zegt. Maar is niet zo ergerlijk als heel wat mensen die ik tegenkwam, want in coronatijden kunnen dat niet voor netwerken, kunnen dat enkel online nu, maar nog steeds op online niveau, kom dat ook tegen, zijn diegenen die op jacht zijn. En met een dood konijn hebben we niks. Ik heb vroeger ook heel veel trainingen gegeven over netwerken. Ik had zo de 10 geboden van netwerken. En als ik die gaf in company en aan ondernemers, dus een beetje in allerlei lagen van de volk. Ik heb lang in human resources gewerkt, dus ik gaf ook die training of gelijkaardige training aan mensen die binnen een organisatie dienden te werken aan hun netwerk, wat dat ook super belangrijk is. Veel mensen dachten van, ah ja, maar heb ik geen salesrol, dan hoef ik toch niet te netwerken. En dat is ook een van die mythes die er heersen. Het is niet omdat je geen salesrol hebt, of zelfs geen ondernemersrol, maar als ondernemer heb je sowieso een salesrol, dat je niet moet gaan netwerken, right? Dat is toch een van die typische mythes die er bestaan. Er zijn, wat ik tegenkom is, ofwel hoor ik, ja, netwerken is goed genoeg, enkel goed om de haai uit te hangen en op jacht te gaan, zodanig dat we mensen kunnen ronselen, zodanig dat ze onmiddellijk kunnen kopen. Dat is een van de grootste dooddoeners die er zijn. Want netwerken, van Hans mijn netwerk, als daar 5% mensen zijn die in mijn doelgroep passen, en waar ik wil mee samenwerken, die klant willen worden bij mij, wat ik van wil dat ze klant zijn, dan zal dat veel zijn. Maar al de rest heeft een functie om in hun tweede, hun derde en hun vierde netwerk te komen. Wat veel interessanter is, omdat elke persoon heeft een veel groter bereik. En ik ben vrij geïnteresseerd in de persoon achter de ondernemer, maar ook zijn netwerk, zijn of haar netwerk. Yes, en dat is ook een van de dingen die me vergeet. Bijvoorbeeld bij LinkedIn, hè, dus daar heb ik ook veel trainingen over gegeven. En we hadden 2 episodes geleden hadden we nog Mick Adam in de house over LinkedIn. Dus wat men daar ook vaak vergeet, als we het dan hebben over online netwerken, dat is inderdaad die first line connections. Die zijn wel belangrijk. En als sommige mensen die vragen mij zo van, ja, ik krijg zo van die aanvragen op LinkedIn van mensen die ik helemaal niet ken, moet ik die aanvaarden? En ik zeg daarop altijd, je moet dus niks. Maar als het, ja, iemand is tenzij dat het een of andere generaal uit Timbuktu is, waarvan je denkt, dit klopt niet helemaal, ben ik nogal geneigd als ondernemer om wel vrij gemakkelijk mensen te aanvaarden in mijn netwerk. Zelf al lijken ze op het eerste gezicht niet echt binnen uw doelgroep te vallen, want het is zoals dat jij zegt, het is ook die second line en de third line en daarbuiten die interessant zijn. Misschien is die ene persoon niet onmiddellijk iemand waarmee dat jij op rechtstreeks gaat samenwerken, maar uiteraard, die mensen hebben ook hun connecties, hun netwerk. En dat is iets dat we zeker niet mogen vergeten als we het hebben over online netwerken.
en netwerken te koer, sta je niet blind op alleen maar, ik ga alleen maar connecteren met die mensen die binnen mijn doelgroep liggen. Durf daar wel wat ruimer te gaan, ook op Facebook en Instagram uiteraard, niet enkel op LinkedIn. Maar LinkedIn is natuurlijk wel een ideaal platform daarvoor. Maar ik ben wel eens benieuwd of hier mensen aanwezig zijn die zeggen van, no way, ik ga enkel mensen toelaten die ik echt ken. Kan, hè? Mag van mij, maar ik ben wel eens benieuwd of dat inderdaad bij jou ook het geval is en wat je daarvan vindt. Maar Jo, als ik het begrijp bij u, dat mag wat ruimer gaan. Ja, dat mag wat ruimer. Omdat het... ik heb voor mijn eigen... en ik ga dat ook aan iedereen die hier aanwezig is, voornamelijk als je op LinkedIn aan het netwerken bent... of je wilt connecties maken met mensen, hebt je netwerk uitgebouwd, stel dat het tussen de 500, tussen 250 en 500 mensen op je netwerk zitten hebt. Vanaf dan gaat LinkedIn u in een andere schaal steken. Gaat ook meer zichtbaarheid krijgen vanaf 500 mensen. Wat ik dan de vraag krijg van mensen die mij dan benaderen, van ja, hoe moet ik dan effectief gaan netwerken? Hoe doe jij dat? Dan geef ik ook de tips van, kent je die 500 mensen? En meestal hebben ze dat dan, zodat wij allemaal waarschijnlijk gedaan hebben in het verleden, gewoon toegevoegd, zonder daar iets bij te zetten, en die mensen gewoon binnengetrokken, om dat nummer van 500 mensen te hebben, zodat we dan meer bereik hebben. Maar in C brengt dat niks, en zo dan denk ik, maar je kent je netwerk niet. Ga met die mensen gaan praten, maak daar connecties mee. Ik heb bijvoorbeeld, ik nodig mensen uit, door mijn Calendly, door een gesprek aan te gaan, een berichtje te zetten en hen de mogelijkheid te geven om mijn Calendly-link een gesprek in te plannen. Waarbij dat we dus één op één gaan praten voor 45 minuten en vanuit dat gesprek gewoon luisteren. Gewoon met elkaar praten. Dus dat kan van alles uitkomen, maar dat hoeft niet per se. En vanuit dat gedeelte gaan we eigenlijk gaan connectie maken met elkaar. En die connectie gaat eigenlijk de emotionele bankrekening gaan spijzen. En dat is het gedeelte van Stephen Covey, heeft dat verteld, in de zeven... Seven Habits. En dan gaat je goodwill gaan creëren. Je gaat mensen gaan helpen vertrouwen opbouwen. En vanuit dat vertrouwen start alles. Absoluut, absoluut. En de likability, hè, mensen zijn ook hier actief hè, aan het converseren. By the way, als je vragen hebt voor ons, vergeet het niet. Hè. Je mag zeker je vragen stellen, een aantal vraagtekentjes ervoor zetten. Maar het is inderdaad dat vertrouwen, of dat we nu per se moeten onze agenda gaan openzetten voor telkens gesprekken van 45 minuten, wil ik nog even in het midden laten. Het moet ook realistisch blijven. Maar sowieso, ik volg u helemaal, Jo. Ik had eigenlijk, dus inderdaad ga in connectie met mensen. Ik had over het laatst, soms ben ik nogal assertief. Hè. Ik had over het laatst iemand en die stuurde mij een LinkedIn invite. En ik ben benieuwd of dat jullie dat ook al eens gehad hebben. En die dame die zei tegen mij, I looked at your profile. That's it, dat is het, punt, punt, punt. En dan, hè, wij zijn een bedrijf en wij verkopen CRM's voor ondernemers die willen groeien. Ik weet het al niet meer wat dat er juist stond zo van. Maar dat was het. Hè? I looked at your profile, punt, punt, punt. Wij zijn het bedrijf X, Y, Z. En wij verkopen CRM's voor dit en dat en zo van. Hè? Zijn je geïnteresseerd? Da! En ik heb daarop geantwoord. Ik zeg... Hè? You looked at my profile, dot, dot, dot. And so you decided to spam me? I don't think so. En ik heb daar toen ook... Ik was in een assertieve buis, soms ben ik dat wel eens. En ik heb gezegd van... Ik denk dat het nuttig is om eens een cursus netwerking en LinkedIn te gaan volgen bij een van de specialisten ter zake. Want op deze manier zie ik niet in dat je heel veel klanten gaat binnenhalen. Wie heeft dat al meegemaakt op die manier... een connectie te krijgen. In real life gebeurt dat trouwens ook. Hè. Op netwerking events denken dan onmiddellijk van... Kom, ik praat hier en of ik ga iets van. Ja, dat is zoiets dat mensen denken. Dat is het wat ik wil zeggen met jagen. Hè. Jagen of farming. Hè. Hunting of farming. Hè. En dat is... ja,
spijtig genoeg komt me dat veel tegen. En dat is iets wat mij zo zwaar tegenstak in maart, toen de corona-happening begon. Wat mij zo zwaar tegenstak, het niet-deontologisch en onethisch netwerken. Dat noem ik dat. Dat zijn mensen die gewoon willen binnenhalen aan die korte termijn denken. Ik hou het voor lange termijn relatie in alles, omdat dat ook de meeste impact geeft. En van daaruit dat ook mijn bedrijf ontstaan is, voornamelijk omdat ik eigenlijk mensen wil leren op een andere, dat er ook een andere manier bestaat. En dan een duurzame manier. Een duurzame manier van ondernemerschap. Een duurzame manier van netwerken. Die zo belangrijk is. Wilt je een lange termijn relatie opbouwen, is de start, de basis, alles. En als je dat op de verkeerde manier, met de verkeerde intentie zet, zult je nooit langtermijn relaties hebben met mensen. Absoluut. En die intentie, het is dat woord intentie dat zo belangrijk is. En ik merk hier dat hier in de zaal inderdaad ook een aantal mensen bezig zijn met authenticiteit en energetisch werken en dergelijke. En daar gaat het hem ook over. Hè? Dus als jij... Het is belangrijk dat de intentie juist is. Hè? Dat jij wilt gaan... authentiek gaan connecteren. Oké, okay, en sommige mensen zeggen authentiek is zo een woord zo, dat tegenwoordig overal gebruikt wordt. Maar als je echt wilt slagen en duurzaam je netwerk uitbouwen, dan is het heel erg belangrijk in mijn ogen dat die intentie, zoals dat jij zegt, goed zit en dat je echt genuine, authentic wilt gaan connecteren met die mensen. En als het is uit korte termijn winstbejag, dan vrees ik dat op een bepaald moment, ja, dus bad karma eigenlijk. Nee? Die vallen los door de mand. Omdat ik merk dat mensen, je ziet, je voelt dat. Ja, ik voel dat toch. Ik denk dat intuïtie is aan te leren. Zolang dat jij, dat is een spier. En als je die spier ontwikkelt, die gaat je dat ook leren gebruiken in je voordeel. Vanuit je buikgevoel gaan praten. En als je dat gedeelte kunt toepassen in een echte relatie uit te bouwen met iemand, ik spreek relatie toekomst, dat is een ruim begrip. Hè. Ik gebruik technieken in mijn conversaties met mensen, waarbij dat ik op 20 minuten tijd dingen te weten kom, dat anderen in uren conversatie nog niet eens weten. Gewoon omdat ik een vertrouwensrelatie opbouw met die persoon. En vanuit die vertrouwensrelatie gaat je veel meer kunnen bereiken, want dan zijn ze ook gunstig naar je toe. En dat is de essentie. Waarom zou je je anders voordoen? Als jij je anders voordoet, privé als zakelijk, en je bent een andere persoon, dan botst dat. Sowieso. Je gaat ooit door de mand vallen. En vallen doet pijn. Yes, absoluut. Hè. Dus, maar inderdaad, sommige mensen hebben dat niet altijd begrepen. Hè. Dus nu, jij spreekt hier al over een aantal technieken en tips en dergelijke meer. Misschien een hele praktische vraag. Stel, je komt op een networking event. Hè. Stel dat dat nog eens ooit gebeurt. Hè. We leven op hoop. Je komt op een networking event waar dat je niemand niet kent. En of dat je nu extravert of introvert bent, ik denk dat de meeste mensen dat toch wel een beetje awkward vinden. Heb jij dan een tip van wat moet je doen? Je komt daartoe, hè, dus je hebt je beste pak aangetrokken. Je zegt, allee, kom, we gaan een keer netwerken, want Jo en Greet hebben gezegd van, dat moet je doen. Hè? Je gaat daar naartoe, je komt daartoe en... niemand die je kent. Vol volk, maar niemand die je kent. Heb jij daar een cruciale tip, Jo, die jij kunt geven als dat u overkomt? Ja, geen enkel probleem. In eerste instantie, stel dat je uitgenodigd bent en je hebt de vragenlijst, hebt de lijst van deelnemers, alvorens dat je naar het event gaat, ga ik altijd eerst mee gaan voorbereiden. Gaan kijken wie dat er op de lijst staat. Met wie van de mensen heb ik misschien een klik en zou ik graag een gesprek voeren. Dan moet er maar 2 of 3 zijn. Hè? Maar hoor, stel dat dat hebt. En stel dat dat niet hebt, hè, en je komt er out of the blue toe, ga ik mij eerst 10 minuten gaan, voordat ik binnenkom, ga ik mij gaan opladen.
door een move te doen of mij gewoon in de vibe te zetten, zodanig dat ik de juiste energie voel. En dan ga ik naar binnen, even in de ruimte 10 minuten acclimatiseren, noem ik dat dan, om dan al een keer te kijken wie dat wat is. En pak meestal een drankje, want meestal op zo'n events zijn er drankjes en eten voorzien. Hè? En stel ik mij bij iemand aan het tafeltje en hakken een klein gesprekje aan, niet heel veel, maar dat kan een paar woorden wisselen. En van het een komt het ander en ik vraag van, ja, wat doe jij en wie zei jij en wat kom jij eigenlijk doen? Zo'n dingen, ja. Wat zeggen mensen tegen elkaar? De meest stomme dingen. Maar het gaat er aan boven dat je een ijsbreker hebt. En je bent niet alleen. Hè. Als iedereen zo pijst, dan durft niemand praten met elkaar. En je bent echt niet alleen met dat gevoel. En van daaruit dat het interessant is om die connectie te maken met mensen. Ja, absoluut. Nu, wat ik ook als tip kan meegeven daarin. Het belangrijkste dat je moet weten als je op een networking event komt, dat is dat je daar bent om te netwerken. Maar dat is het ook. Hè? Ik bedoel, dat is normaal dat je daarom te netwerken bent. En het is ook normaal dat je mensen niet kent. Hè? Dat is de bedoeling. Dat je nieuwe mensen leert kennen. Als je altijd bij dezelfde mensen gaat staan, ja, dan is het misschien niet ideaal. Dus dat is normaal. Iedereen is daar om nieuwe mensen te leren kennen. Dat is al een heel belangrijke intentie of inzicht dat je hebt als je binnenkomt. Nu, wat ik altijd doe bij netwerking-events, ik red altijd iemand zijn leven. Hè? Hoe fantastisch is dat? En wat bedoel ik daarmee? Meestal ben jij niet de enige muurbloem. Hè? Er is altijd wel iemand die daar ook eenzaam en alleen staat. Als jij daar dan op afstapt, hè, zoals dat Jo net zegt, en je begint er een gesprek mee, dan red jij die persoon zijn of haar leven. Hoe fijn is dat? Want eindelijk hoeft hij zich niet meer ongemakkelijk alleen aan een tafeltje of tegen de muur te voelen. Nee, jij hebt die persoon gered. Je hebt een vriend voor het leven, bij wijze van spreken. Inderdaad. Dus dat is een hele een handige tip, vind ik, die ik altijd gebruik. Zelfs al ken ik trouwens mensen. Hè. Ik leid aan het reddersyndroom. Ik wil altijd mensen redden, dus dan ga ik dat ook doen. En een andere tip die ik daarbij wil geven, aansluitend, dit is als je dan toch niemand alleen zou zien en je zegt, iedereen zit hier in groepjes te praten, dan moet je eens heel actief gaan kijken naar hoe zien die groepjes eruit en wie is er aan het praten. En wat je daar heel vaak gaat zien, is dat er, zelf al is er een groepje, dat er toch wel vaak iemand een beetje afwezig of misschien wat meer buiten staat of precies wat minder is in het gesprek betrokken. Spreek die persoon dan aan, ook daar heb je weer een leven gered. Hoe fijn is dat? Jo, ik heb nog een andere vraag voor u. Stel, we zijn op zo'n netwerking-event en je hebt daar dan zo iemand gered, of iemand kwam u redden, whatever. Je bent aan de praat geraakt met iemand. En of dat die persoon nu al dan niet interessant is, die persoon vindt u blijkbaar super en die blijft aan u kleven. Die wil u precies niet lossen. Heb je dat al meegemaakt? Wat doet je dan? Heb jij daar een tip voor? Ja, dat is heel simpel. Leg tegen die mens heel duidelijk uit. Je gaat geen leugens gaan vertellen. Je gaat ook ook niet rond de pot draaien. Want dat is het meest ergerlijke. En mensen voelen dat. Hè. Als je zo'n dingen doet, ze voelen dat. Hè. Garantie. Hè. Je gaat gewoon gaan zeggen van, kijk, ik ben niet aanwezig. Ik vind dat fijn contact. Maar laten we dat contact nu een keer verder zetten op LinkedIn. Ik zou graag vanavond nog wel wat andere mensen willen spreken. En ik vind het heel fijn dat wij een connectie hebben. Maar ik denk dat wij... Nu doet dat goed. Dus waarom zou dat niet kunnen verder gezet worden online? Geeft die mensen ook de kans om zelf ook te gaan verder zoeken? Ja. En dat is het voordeel natuurlijk ook aan netwerking-events. Zoals ik daarnet al zei, we zijn daar om te netwerken. Dus om meerdere mensen te zien. Ik zeg ook altijd van... wat ik al gebruik heb, is inderdaad gelijkaardig aan wat jij zegt. Hè, joh, van, ik
ik heb een aantal mensen hier gezien op het lijstje bijvoorbeeld, die ik nog wou zien. Of ik ben hier om te netwerken. Ja. Ik vond ons gesprek super interessant. Laat ons inderdaad het gesprek verder zetten. Bijna koffie of online, maakt niet uit. En dan babbelen we op dat moment verder. Ik zou nu graag een aantal mensen, andere mensen ook nog zien die ik wilde ontmoeten. Daar is op een netwerkevent niks mis mee. Hè? Of ik stel die persoon voor aan een aantal toffe contacten, wat ik meestal doe. Gewoon vanuit mijn netwerk, van ik zeg van, vanuit de punten dat ik gehoord heb vanuit het gesprek, ik kan u voorstellen aan die en die en die persoon, kom even mee, ik ga je voorstellen. Dan geef ik onmiddellijk een intro, een warm intro, waardoor dat die persoon onmiddellijk een gesprek kan hebben, waardoor dat hij niet meer zo awkward zich voelt, zich niet meer zo vreemd voelt, en dat geen opnieuw energie steken is in die persoon, maar dat hij onmiddellijk al ingeleid is. Voilà, dat is eigenlijk nog een veel betere tip, vind ik, dan de mijne. Hè. Dus inderdaad, hè, zorg inderdaad dat je mensen aan elkaar voorstelt. Dat is eigenlijk het leuke eraan. En daardoor gaat het net je likability verhogen. Hè. Dus, en in het ergste geval, lieve mensen, de belangrijkste tip als iemand toch blijft aan je kleven is... Ta-da-da-da. Ga naar het toilet. Daar kunnen ze toch niet blijven achtervolgen, denk ik dan. Hè? Alright, goed. Jo, heb jij nog belangrijke mythes die jij wilt busten op vlak van netwerken? Of heb jij nog belangrijke tips die je wilt meegeven? Ja, het online netwerken. Ik merk dat daar toch wel wat... dat mensen daar dichtelijke vrijheid in nemen, gaan we zo stellen. En het online netwerken, dat is een gegeven dat voornamelijk naar boven gekomen is, zoals ik gezegd heb, in het begin van maart, dat iedereen online moest zitten, zowel werknemer die dan verplicht werd door de baas, je moet gaan netwerken, want onze omzet gaat dalen. En de ondernemer die in één keer zich anders moest positioneren, omdat hij gewoond was of online te netwerken, offline te netwerken. Waarbij dat er toch wel wat cowboy-toestanden ontstonden en het onethische gedrag naar boven komt. Wat is onethisch netwerken? Dat is content van anderen gebruiken zonder bronvermelding. Dat is één ding. Maar dat is net hetzelfde als je hebt een connectie gekregen, maar je zegt niet van tegen die connectie dat je eigenlijk doorstuurd bent door iemand anders. Omdat je die andere het licht niet in de ogen gunt of dat je geen concurrentie wilt. Concurrentie is eigenlijk, dat is bullshit, want dat bestaat niet. Sorry voor mijn taalgebruik. Maar concurrentie bestaat niet. Mensen die denken dat dat zo is, die zijn eigenlijk bang voor wat een ander hetzelfde doet. Maar je gaat ook nooit hetzelfde zijn. Omdat je elk afzonderlijk een andere doelgroep hebben, we hebben een andere insteek. Je gaat nooit dezelfde klanten hebben als die persoon die misschien hetzelfde doet, maar dat jij een andere insteek hebt. Dat komt op neer. Mm-hmm. En dat is het gedeelte wat ik merk in het online netwerken, dat heel wat mensen, ofwel, like voornamelijk LinkedIn, wat mij zeer hard stoort, is de let's connect toestanden. Zoveel mogelijk connecten binnenhalen, zoveel mogelijk contacten binnenhalen in een bulkbericht. Dat is hatelijk. Omdat dat niet de manier is. Als je iedereen binnenlaat, kun je alles verwachten uit het netwerk. En je kent niemand. Ik ben eerder van de juiste connectie maken met de juiste mensen. Ik laat ook mensen binnen. Maar ik ga eerst gaan kijken wie dan ze zijn. En ik ga alvorens dat ik ze toelaat, ga ik ze eerst kaf van het koren gaan scheiden. Omdat ik niet iedereen in mijn netwerk wil. Dat is een andere interpretatie. Zeg, wat je daar zegt van concurrentie, we hadden het er nog net over, Angelique en ik. Ik weet niet hoe dat jullie daarover denken, lieve mensen in de zaal, om het zo te zeggen, in de virtuele ruimte. Wat vind je van concurrentie? Persoonlijk ben ik ervan overtuigd, en dat is ook een van de dingen die ons future-proof gaan maken, dat is dat we echt... We moeten dus niks, maar bon, dat we echt moeten inspelen op samenwerking, collaboration, instead of competition. En zoals jij zegt, concurrentie bestaat niet. Als je dat zegt, heel veel mensen worden daar lastig over, of vinden u een grote naïveling, of een dwaas, weet ik veel wat. Maar ik volg u.
Dus voilà, we zijn al twee dwazen. Want inderdaad, voor mij... Ja, als jij hetzelfde zou doen, dan heb jij waarschijnlijk dezelfde missie. Bijvoorbeeld, wij willen alle twee ondernemers helpen groeien in hun business, hè, door onder andere hun netwerk te verruimen. Hè. De klemtoon ligt heel anders, maar onze missie is wel gelijkaardig. Ja, dan kunnen we al nooit concurrenten zijn. Stel nu nog dat wij exact hetzelfde zouden doen, dan nog vind ik niet dat wij concurrenten kunnen zijn. Eén, omdat we dezelfde missie hebben. En dat is toch veel belangrijker dan proberen elkaar dood te maken. En ten tweede, jij bent helemaal anders dan ik. Dus jij gaat bepaalde mensen aantrekken die ik misschien niet aantrek of omgekeerd. En hoe fijn is het als we gewoon met z'n tweeën die mensen kunnen helpen, elk op onze manier. Dat is toch zoveel belangrijker dan elkaar te liggen doodschieten, bij wijze van spreken. Hè? Van daaruit dat ik begin april ben ik gestart met Excalibur Networks, mijn bedrijf, waarbij dat ik eigenlijk een co-creatie aanga met experten. Excalibur Networks is het Tomorrowland van het netwerken 2.0. Je kunt dat niet beter voor omschrijven. Ik heb gekozen om enkel te werken met de beste mensen in de markt, om ondernemers en mensen die daar zich voor, of ondernemende mensen, te koer, te ondersteunen in netwerken en ondernemerschap. En vanuit die insteek te werken, omdat wij allemaal samen aan hetzelfde zeil trekken, om dat juiste, de expertise van ons allen in de markt te zetten. Er zijn hier op dit moment twee experts van Excalibur Networks aanwezig in de room. En dat siert hen wel, want zij willen ook leren. En dat is wel fijn. Yes, want allee, ik ben ook aangesloten geweest bij een aantal van die typische netwerkorganisaties. En dan kreeg ik soms de vraag van de organisator, degene, dan is ze van, er zou een gast, een bezoeker komen, of een gast komen, maar die doet een beetje hetzelfde als jij. Mag die komen? Hè? En sympathiek dat ze mij dat vragen, maar ik vind dat zo'n dwaze vraag, want ja, iedereen is welkom. En dus nogmaals, laat maar komen, zelf al doe je exact hetzelfde als ik. Het gaat sowieso een andere vibe, een andere energie zijn. Brigitte zegt het hier ook. Rebecca zegt het hier ook. We zijn allemaal uniek met elk onze eigen stijl, elk onze eigen energie. En we gaan die mensen aantrekken die bij ons passen. En anderen net afstoten. En that's okay. Klopt, volledig. Sta ik volledig achter en ik ben ervan overtuigd dat we naar de toekomst toe... dat is het nieuwe ondernemerschap, waarbij dat ik mij ook volledig achter scharen, want ik weet dat jij dat ook doet, Greet. Dat nieuwe ondernemerschap heeft een andere manier van werken, waar dat we eigenlijk naar, dat is het gedeelte future-proof worden, hè, waar dat we één, anders gaan we moeten samenwerken met elkaar, en dat we daarvoor onze boterham gaan verdienen, sowieso, maar dat we op een andere manier gaan moeten leren samenwerken en dat we technologie gaan moeten omarmen om die samenwerking te concretiseren, om dat eigenlijk weer samen te brengen. En die twee dingen, waar we vandaan komen van het oude normaal, want dat bestaat niet meer, dat gedeelte, die wereld, daar waren die twee zaken apart. Nu moeten we online gaan samenwerken en er is heel veel meer mogelijk als je wilt kijken naar de mogelijkheden. Alright. En dat is eigenlijk ook waar jij mee bezig bent, hè. Als ik het goed begrepen heb. We zijn al lang in contact in verband met de Excalibur Networks. De website, by the way, dat is excaliburnetworks.eu, als ik mij niet vergis. Ik zal dat anders even in de chat ook zetten. Maar dus, als ik het goed begrepen heb, de bedoeling dat jij met dat platform bedoelt, is om mensen inderdaad te laten netwerken, maar ook, het gaat verder dan dat. Hè? Dus jij spreekt inderdaad over en die tools en het passief inkomen en er komt meer bij kijken. Het is niet zomaar
een nieuwe BNI dat je opgericht hebt, hè? Nee, nee, in tegendeel. Ik heb alle begrip voor mensen die verschillende netwerkvormen aangaan. Maar het Excalibur Networks is, wij helpen ondernemers op het slagveld van het ondernemerschap vooruit. We laten het ook niet los. Mensen komen bij ons met vragen, wij helpen hen vooruit. We hebben een team van 13 ondernemers, experten, ritter-experten, die ondernemers met vragen vooruit helpen. En dat heeft een heel grote meerwaarde, want die mensen worden aan de hand vastgenomen en die krijgen een persoonlijk gesprek één met mij. Dan van daaruit ga ik, ben de katalysator, om het zo stellen. Ik ga gaan aanvoelen, wat heb jij op dat moment nodig in je leven? En ik zie onmiddellijk al, vanuit mijn hoogsensitiviteit als haven, zie ik het pad dat die mens nodig heeft. Die man of vrouw nodig heeft. En van daaruit ga ik gaan aantoetsen van, het is misschien fijn dat je een keer gesprek hebt met die expert. Of met die expert. Die ga je kunnen verder helpen. En dat gaat gewoon in gesprek met die mensen. En wat er van daaruit komt, ja, dan komt daar een samenwerking van. Goed, dan zijn ze geholpen. Komt daar geen samenwerking van, goed, dan kunnen we verder kijken. Dus dan... Niks moet. Zeggen, niks moet inderdaad. Dat is een van mijn leuzes. Hè? Mensen die mij kennen, die weten dat ik altijd zeg, ik moet dus niks. En is dat zo? Hè? Ik heb er ondertussen t-shirts van gemaakt. Maar Brigitte gaat daar nog een vraag. Welke mogelijkheden? Dat was waarschijnlijk als aanvulling op iets wat Jo of ik gezegd heb. Vermoedelijk Jo. Ik wil nog even uw vraag verduidelijken. Tenzij jij weet, Jo, waarover het gaat. Ik had gesproken over mogelijkheden in netwerken, neem ik aan. Online netwerken, ik denk dat dat daarmee te maken heeft. Als we kijken op een andere manier dan de piramidale manier van netwerken, en je draait de kegel om en je denkt zo, met je ooghoeken naar buiten. Hè? We kunnen dat niet doen, want mijn ogen gaan heel staan. Maar doe dat effectief zo, dan heb je veel meer mogelijkheden, want je ziet ook... opportuniteiten. Ik ben een positief geladen mens. Ik kijk altijd vanuit opportuniteiten naar de markt. Als mij iets wordt aangedragen van struikelblokken of zo, dan kijk ik andersom van wat geeft mij dat als voordeel. En de voordelen zijn legio, want je kunt alle kanten uit. Online heeft geen beperkingen. Right. Goed, Jo, we zijn hier bijna aan het einde van onze sessie gekomen. Misschien voor we eindigen en voor ik nog wat reclame maak voor onze volgende spreker, dat ook een geweldige gast is. Wat is het eerste ding dat de mensen morgen moeten doen? De mensen die hier in de zaal zijn, mensen die nadien gaan luisteren naar de podcast of gaan terugkijken. Wat is het eerste wat zij moeten doen, volgens u, om zichzelf en hun business future-proof te maken? Wat is the first thing to do? Maak een LinkedIn-connectie aan, een account aan. En als je dat nog niet hebt, maak het aan. Niet als je al één hebt. Maar als je één hebt, ga alsjeblieft in contact met je netwerk. Nodig die mensen uit. Ga gewoon in een persoonlijk gesprek. Heb al die mogelijkheden. Een paar weken geleden was Miek Adam hier aanwezig. Ga luisteren wat dat Miek gezegd heeft. Lea, kun je het niet beter hebben. Ga gewoon in gesprek met je netwerk. Al is dat Facebook. Ga alsjeblieft in gesprek met die mensen. Halleluja, dat vind ik ook. Dus vanaf morgen, en hopelijk deden we dat al lang, gaan wij in gesprek met de mensen online, offline. Offline binnenkort, hopelijk kunnen we terug eens een pint gaan pakken samen en een feestje bouwen, maar dat zal nog even duren, vrees ik. Goed, wel, dat brengt mij inderdaad tot het einde van dit webinar. En dan wil ik u heel erg bedanken, Jo, uiteraard, om hier aanwezig geweest te zijn.